Hi everyone, Jay here from Epic Car Events, and this is the first video of this year. It's called Epic Car Family. It's a membership concept, and today we're having our first member event. We're going to be driving out to our ending location. That's the Meguiars Technical Center, where we'll have there like something like a workshop from Meguiars. So yeah, that's what we're going to do this day. Meguiars is wel een bestaande naam. Binnen Meguiars is nog echt een boven, is gewoon echt zo'n niks. Dat zijn de drie lakkenreinigers. In de lak. Rook gaat verkruiden. Hoe komt dat? Weet iemand hoe dat komt? Zon. Weet? Zon. Trekt alle pigment uit de lak. Die haart gewoon licht. Dan voel je wel een heel vervuiling. Toch gaat mee. Gaan we aan beginnen. Ik zou het zelf altijd een hashtag doen. Persoonlijk een hashtag, ja. Dus eerst in de lengte verbreken en dan de zon hier. Nee, je mag klein wat berg laten doen, dat is het beste. Aristo here, that's the Toyota Aristo. It has a 2GC engine, twin turbo, and luckily we have the owner here. Nou, ik ben Shafi, kom uit Den Bosch, 24 jaar, trots eigenaar van de witte Aristo. Geweldig. Nou, vertel er eens wat meer over. Nou, ik heb hem in 2020, eind 2020 heb ik hem opgehaald bij Victoria Car Center. En zoals je kan zien, hij is verlaagd met een Times toestel. Mooie 18-inch velgen, pilotsportbanden eronder. Qua motorisch is hij nog heel standaard. Ik heb er niet echt veel aan gedaan. Er zit daarin een 3,5-inch downpipe onder met compleet 3-inch catback systeem met 2 varixdempers. Nou, de engine. Kijk, visueel ziet er wat spectaculair uit, maar zoals ik al zei, het is nog voor een gewoon compleet standaard. Dus ja. Hij zou tussen de 300 en 330 pk moeten doen. Ik zie hier een TRD stripbar, is dat origineel? Of? Nee, die heb ik opgehaald. Die is niet origineel. Het is niet origineel. Nee, inderdaad, bij Wurfpits vandaan. Dus, carbon klepdeksels, super vet. Ja, zoals ik al zei, het oogt wat spectaculair eruit, maar het is gewoon compleet niet standaard. Dus, ja, super. Maar voor nu is dat prima. Zeker. En dan van de week de uitlaat eronder gezet en hopelijk eind dit jaar kan ik mijn bodykit erop halen. Dus dan wordt hij 12 cm voor, dat is breed, en 18 cm breder. Dus een flinke white body. Dus dat is een flinke white body. En dan wellicht overspuiten of rechten, maar dat zien we dan wel. En dan kan ik me gewoon op de motor focussen. Super nice man.